En het belangrijkste nieuws is dat D66 ook op de Besseilanden de grootste partij is geworden. Nou, de verkiezingen voor de Tweede Kamer in Nederland en ook op de Besseilanden. Het lijkt erop, maar het komt heel dicht bij elkaar, is dat D66 gewonnen heeft. Uiteindelijk 26 zetels, ook PVV, maar die hebben heel veel gedaald en D66 is heel veel gestegen. En het lijkt er dus op dat er een nieuwe coalitie met premier Rob Jetten in de maak is. Op Bonaire is ook D66 de grootste partij geworden. Er hebben 745 mensen op die partij gestemd, van de ruim 3300 die gingen stemmen. De tweede partij op Bonaire is ChristenUnie. Op Saba heeft ook D66 het hoogste aantal stemmen gehad, namelijk 103 van de 260 mensen die gingen stemmen. En daarna de tweede partij was GroenLinks PvdA. En op Sint-Eustatius heeft opvallend Nieuw Sociaal Contract de meeste stemmen gekregen met 65 stemmen. D66 ontving er 45. Wat wel opviel is dat het aantal mensen dat is gaan stemmen op de Besseilanden niet groot is. Zo zou het bij Sint-Eustatius rond de 10% hebben gelegen, het opkomstpercentage. Op Saba bijna 30% en op Bonaire iets meer dan 21%.